Goed, goedemiddag iedereen. Ik ben Bart de Klerk. Ik ben sinds kort de directeur van het Nationaal Agrarisch Centrum. Goed, als wij gaan kijken, het Nationaal Agrarisch Centrum, wij zijn eigenlijk van oudsher een opleidingscentrum voor landbouwopleidingen. Goed, de laatste jaren hebben wij onszelf ook wel wat verbreed en onder andere de opleidingen wijnbouw zaten daar ook onder. Goed, wat is nu belangrijk om te weten? Mijn geschenk als nieuwe directeur was het feit dat de overheid de regels helemaal veranderd heeft, waardoor dat wij ook de wijnbouwopleidingen eventjes moeten herdenken. Goed, dat is niet allemaal nadelig, maar de overheid heeft heel duidelijk gekozen van kijk, wijnbouw is een landbouwactiviteit. En vandaar, het is dus heel belangrijk dat mensen landbouwer worden. We kunnen heel veel wijn gaan proeven. En we kunnen proeven of het lekkere wijn is of wat mindere wijn. Maar goed, over des goûts et des couleurs, on discute pas. Goed, maar wat is heel belangrijk? Wijnbouw is een landbouwactiviteit. Dus je kunt actieve landbouwer worden. Wat betekent dat? Wel opnieuw, je hebt het daar straks ook al gehoord, je kunt landbouwer zijn in de hobbysfeer of je kunt effectief wijnbouwer zijn als landbouwer. En dat is een heel groot verschil. Eigenlijk, vandaag de dag, om landbouwer te zijn, moet je een standaard verdiencapaciteit hebben. Ik ga daar niet lang blijven bij stilstaan, maar eigenlijk komt het erop neer dat je, van zodra dat je een 3.000, 4.000 vierkante meter wijnstokken staan hebt, dat u al actieve landbouwer kunt zijn. Goed, meestal zal de overheid nog wel vergen dat je iets meer grond in eigendom hebt, 1 à 2 hectares, om dan ook effectief actief landbouwer te worden. Goed, wat is nu het hele grote voordeel wanneer we actief landbouwer zijn? Wel, als u actief landbouwer bent, dan hebt u toegang tot de VLIF-steun. En VLIF, dat is het Vlaams Landbouwinvesteringsfonds. Dus dat financiert een deel van de kosten van investeringen die landbouwers maken. Goed, als jullie dus als wijnbouwer zich effectief gaan vestigen als landbouwer, dan kunnen jullie dus heel wat investeringen ook in kosten steken. Dus of een stukje bijdrage krijgen van het Landbouwinvesteringsfonds. Dus dat kan een stukje voor de wijngaard. En dat kan ook zeker voor alle machines die je gebruikt in de wijngaard. En het kan zelfs voor de verwerking van de druiven. Goed, en de steunpercentages zijn toch wel vrij groot. Dus daar spreken we toch wel tussen de 40, 60 tot voor sommige investeringen tot 80% van de investering. Goed, wat is er nu wel een feit? Om actief landbouwer te worden, hebt u ofwel een landbouwdiploma nodig. Dus dan hebt u in uw onderwijscarrière landbouw gevolgd. Als u dat niet hebt, dan moet u eigenlijk een soort starterscursus landbouwer volgen. Goed, dus dat zijn wij nu aan het ontwikkelen, ook voor de wijnbouw. Waarbij je dus een starterscursus gaat volgen. En die starterscursus zal ook het deeltje zitten van goed, hoe gaan we die wijnstokken goed in de grond krijgen? Wat zijn de voorwaarden voor die grond? En hoe kunnen we goede groei hebben van onze wijnstokken? Wat zijn alle regels daar rond? Maar goed, we hebben ook bemestingsregels. We hebben, wanneer u wat groter bent als landbouwbedrijf, ook vergroeningsmaatregelen. We moeten ook zorgen voor de natuur, we moeten en zo verder. Goed, dus dat is eigenlijk puntje 1. En dan gaan we nog een tweede cursus daaraan toevoegen. En dat is eigenlijk dan, hoe gaan we die druif die we dan geteeld hebben, hoe gaan we die verwerken? En als je dan zich effectief wil gaan vestigen als landbouwer, dan moet u daar ook nog een stageperiode aan toevoegen. Goed, dus dat is eigenlijk hetgeen wat dat wij doen. Dus wij gaan uiteindelijk een algemene cursus hebben, waarbij dat je de algemene landbouwwetgeving zult krijgen. Een stukje marketing, zoals gezegd, de METS-wetgeving zit daar ook onder. Ook welke steunmaatregelen en zo verder dat er zijn in de landbouw, die zitten daar ook onder. En dan een stukje inrichten van de wijngaard zit daar dus ook onder. En zoals gezegd, dan hebben we nog een aansluitende cursus, waarin dat er eigenlijk verteld wordt, goed, van die druiven, hoe maken we daar dan goede wijn van. Goed, en zoals gezegd, sommige mensen die zeggen, wij hebben niet de intentie
om ons te gaan vestigen als landbouwer. Wij moeten geen subsidies hebben. Maar goed, dan moet je geen stage doen. Als je zich wil vestigen als landbouwer, dan moet u effectief ook nog een stage doorlopen. Goed, dus hier zie je het nog eens. Dus we moeten een opleiding volgen als je wijnbouwer wil worden, want dat is uiteindelijk een landbouwactiviteit. Goed, er stond daar ook nog eentje, als we even terugkeren, van naast de algemene opleiding voor de wijnbouw, uiteraard ook een fytolicentie. Goed, hoe graag of hoe minder graag dat we dat nu willen, je kan het draaien of keren dat je wil, maar uiteindelijk, zeker wanneer we naar de traditionele rassen gaan, zullen we in ons Belgisch klimaat gewasbeschermingsmiddelen nodig hebben. En laat u niet verrassen, maar ook biologische gewasbeschermingsmiddelen zijn gewasbeschermingsmiddelen. Goed, en vandaar dus moeten we ook een fytolicentie behalen. Goed, dat is nog even een cursus van 60 uur die je dan aansluitend op het ganse verhaal kunt volgen. Goed, nog kort, wat is onze link met Limburg? Wel, wij zijn gevestigd in Roeselare, maar wij geven cursussen over gans Vlaanderen. Wij hebben soms cursussen hier in de buurt in Diepenbeek. Ook in Diest geven wij heel wat cursussen. De enige voorwaarde vooraleer dat we met een cursus van start kunnen gaan, dat is dat er minstens 10 deelnemers zijn. Goed, dus u kan ons altijd contacteren. Dus wij zijn het Nationaal Agrarisch Centrum. Zoals gezegd, wij zijn gevestigd in Roeselare. En in het najaar, dus vanaf september, gaan wij dus van start met een nieuwe reeks cursussen, waarin u dus, zeker als u landbouwer wil worden, het heel belangrijk is om deze cursusreeks te nemen, zodanig dat wij u een attest landbouw kunnen overhandigen. Goed, ik dank iedereen voor jullie aandacht en nog veel plezier deze namiddag.